Ik stuur hier de kei nog gaan en we gaan eens kijken of er wel iemand in zit. Ik zie een paar vleuten, dan krijg je ook een beetje zuurstof. Kijk, dan ziet hij nog wat. Zie je dat kloven, hoor? Doe je allemaal mee? We openen de moed! Doe je allemaal mee? Als nummer 1 van de laatste kei. Ja, we hebben lang genoeg gewacht. Wie gaat onze eerste adjudant de moed halen? Zie je dat over? 1, 2, 3. En onze eerste adjudant is Jules Ritter. Dames en heren, jongens en meisjes, zie je dat kloven? Zie je dat kloven? Ja. Tel mij. 1, 2, 3. En onze tweede adjudant is Duc Sanders. We roepen de moed. Doe je allemaal mee? Als nummer 1 van de laatste kei. Dankjewel. Wat je mij? 1. Ik huur jullie niet. 1, 2. En we openen de moed. Doe je allemaal mee? Als nummer 1 van de laatste kei. Zullen we een brood halen? Tel mij. 1, 2, 2,5. En de nieuwe Prins Carnaval van 2024 is Prins Notenesse! Nogmaals, adjudant Jules Ritter, adjudant Duc Sanders en onze prins Notenesse. En uiteraard ons midden Hans Marietje Cateau. Wij prins Notenesse. Bij de gratie van de kleine Bos van Elle, prins van alle snotneuzen van Artsen, beschermheer van basisschool De Weijer, ridder in de orde van groep 7 van Josende, Yvonne en meester Bart, groetmeester in het voetballen BDVGO 11 en B-jong Artsen, commandeur in het ravotten op het trapveldje of in onze speeltuin, beschermheer van alle bewoners van Leeuwberg. Hofmeester van het gamen op mijn Xbox en het kijken van YouTube filmpjes. En alle jongens en meisjes van Artsen, Allah! Ten achtste, dat ik blij ben prins te mogen zien van alle kiezelsteetjes van Artsen en dat ik er een geweldige tijd van kan maken samen met mijn landgenootje Cateau en mijn adjudant Jules en Duc en ceremoniemeester Mees. Al dus gegeven de Artsen 14 januari 2024 Prins Notenesse!